Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Keno Media. De Weg op is een serie boven een ganse dag om metlopen met een grote carnavalsartiest. Dit seizoen gaan we met Erwin, Big Benny, Beppie en Bjorn en Mieke de Weg op. We maken dus klaar voor een paar zwoere dagen, want we gaan de Weg op met Bjorn en Mieke. Bjorn Poels en Mieke Jansen, oftewel Bjorn en Mieke. Sinds 2012 staat de duo op alle Limburgse podia van Noord tot Zuid. Hun inzending van het LVK 2017 was een gigantisch succes. De plaat 1000 sterren heeft inmiddels al ruim 1,5 miljoen views op YouTube en 1 miljoen streams op Spotify. Ik vertrek richting Venray en ben heel benieuwd wie de duo zich gedraagt achter de schermen. Bjorn en Mieke, ik kom dan nu al. Bezoekje brengen, wie is het echt? Zijn ze leuk of toch een beetje vrij? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in de Weg op. Ja, Bjorn en Mieke. En we stonden hij voor het huis van Bjorn. Want daar hebben we afgesproken en we gaan met z'n metrijden en de ganse avond gewoon verloren wie het bij hun aan touw gaat. En ik ben dus benieuwd wie het hij binnen aan touw gaat, zoveel een optreden is. Ik ben benieuwd. Ja, daar is dat. Goedenavond. Goedenavond, Bjorn. Hi, Alles goedenavond. goed? Fit? Fit, als een hondje. Ja? Jazeker, ja, we mogen weer. Ja, het is altijd wel even, nog zo'n, in die drukke dagen, toch even smerig dat ik denk van als dat maar goed gaat. Maar we zien er wel klaar voor. Hoeveel optredens dat je nu zo per seizoen? Per seizoen, dat is lastig. We tellen ze niet allemaal, maar het zal ergens om de bij de 100 zitten, denk ik. Dus dat is altijd 4-5 keer per avond in het weekend? Nee, we proberen het wel te maximaliseren op 3 per avond. En dus we hebben er gisteren 3 gehad, vanavond hebben we er 3 en morgen 4. Dus dat... Leuk. Ja, zeker. Gezellig dat je met wil doen met De Weg op, zo heet de serie. Gewoon voor met 4 carnavalsartiesten, gewoon voor een dag met. Heb je dat wel eens ieder gedaan, zo de camera de ganse avond op je gezicht? Ja, dat hebben we een keer een hele dag gedaan. Dat is denk ik 3 jaar geleden in het jaar van 1000 sterren. En toen, dus ik moet jullie van sterkte wensen, want de verslaggever was helemaal aan het eind van de Latijn. Dus dat gaat goed komen, is gezellig. Ik ben benieuwd, ik laat me geen uitdagen, dus ik hoop dat je een beetje gaas kunt Ik geven. gewoon gaas geven. Kom verder. Dank je. Voor degene die u niet kent, Bjorn en Mieke is geen koppel, hè? Nee, het is nog, we zeiden, het is nog steeds wel een prestatie dat ze nog steeds af en toe denken. Ja. Maar nee, we zijn puur inderdaad als zangduo en allebei zeer gelukkig in de liefde met iemand anders. Okay. Ik laat me je maar verrassen. Ga ik dit allemaal klaarmaken en dan zien we elkaar als die klaar is om te gaan, dan volgen we die gewoon, oké? Ik ga ze allemaal een kusje geven en dan gaan we op pad. Kijk, voor jou een dikke kus. Zo, daar is dat. Dat is gezellig. Zo. Nou, goedjes. Ga nog een dikke kus. Papa gaat het filmen. Wat gaat papa doen? Papa gaat zo met Mieke Zingen. Zingen. En krijg ik dan een dikke kus van jou. Mwah. Tot morgen, schatje. Weg op, de Weg op, de Weg op. Ja, zo, pak je even de microfoon, ga ik die maar interviewen, dat is leuk. Zal ik dan doen alsof ik nog Doen we dat interview, komt goed. Ajuus. Ja. Ja, en ik wou eigenlijk Mieke op gaan halen, maar ja, dit is het muzikaalste struitje van Venray. Want kijk eens wie we door hebben. Dat gaat op weg naar... Echt aan de Noorweg terug naar Venray om ook nog op de Meugen te rijden. Op het vorstenbal. Ja, op het Vorstenbal en dadelijk in echt tussen de vrouwen op de vrouwen zitten. Oeh. Dan doen we nu zus of het niet in scène is gezet. We gaan nu Mieke ophalen, ben benieuwd of ze toe is. Mieke, hoi, totaal niet in scène gezet, hè? Zo, zeg dat wel. Goedenavond. Ik heb net van Bjorn gehoord dat de stem niet zo heel top is. Nee, hij is een beetje minder vandaag, maar dan mag de pret niet om druk, hè? Dus komt goed. Heb je er wel zin in? Dat ze denkt van, Nou, zeker uit. iedere dag weer dezelfde zin? Jawel, ik vind zaterdag vooral leuk, want we zijn normaal gesproken een beetje fit. Maar ik heb er zeker zin in. Er staan een paar leuke optredens vanavond, dus... We gaan nog even tot we gaan alleen hier staan. Nog even tot de zon wint van de maan. Met vaste lovers niet naar huis toe. Willen blijven gaan. Toch nog even is gedaan. Hoe staat Bjorn en Mieke veel? Wie kent je omschreven? Als broer en zus. Ja. Denk ik dat dat de beste Wel, hè? omschrijving is. Jawel. Ja? Ben je samen met eens, ja? Ja, 100% met eens. Ja. Ja, en als je 3 woorden mocht zeggen, wat typeert u? Vriendschap, Ja.
Eerlijk. Eerlijk? Eerlijk. Schaamteloos. Nou, dat was ik wel op zoek. Ja. Ja. Nul gêne. Ja, en Nee. lol, gewoon plezier hebben. En dat, ik denk, als je dat ook niet hebt. We hebben eigenlijk in het derde jaar, toen het een beetje, toen hebben we echt heel veel ruzie gehad. En echt om de Onderling? Onderling, Oké. echt gewoon om de klein, werd wel zo. De elder van de elder. Toen ging ik echt giftig op. Ik zei, tot hier. We stoppen ermee. Ik denk een beetje zo'n net zo in een relatie misschien ook, het gewoon even zo'n moment waar je erin moet. En eigenlijk sindsdien is het, hoeven we maar naar elkaar te kijken en wetten van, oké, nou moet ik even rustig aan doen. Wie heb je dat dan opgelost? Wat de kracht, hoe dat tot de beta ging? Maar je moet gewoon elkaar een beetje beter leren kennen. En in het begin is het allemaal nog heel netjes. Hallo Bjorn. En dan, maar op een gegeven moment, we treden zoveel op samen. Op een gegeven moment, je hebt niet altijd goede zin. Of je zit niet altijd fit. Ja, en dan komt het toch tot een punt dat je toch bij elkaar opgescheept zit in de auto. Ja, hoe ga je er dan mee om? En we hebben allebei, we zien allebei 2 karakters. Maar dat maakt het misschien zo wel heel leuk nu. Ja, dat is juist leuk. Ja, we Het hebben zijn een gelukkig beetje dezelfde karakters. humor. Ja, precies. En dezelfde humor, dezelfde Ja. karakter. Ja. Dus geïrriteerd aan de dingen waar zeg maar, waar je weet, dat doe ik zelf op. Voor het leven dat nog ons lacht. Vastelovend breekt de nacht. Bent de liefde, geeft ons raad. Vastelovend breekt de nacht. Weeg op, beweeg op, beweeg op. Nooit, nee nooit, wil ik al laten gaan. Nooit, nee nooit, zullen wij dit overslaan. Nooit, Wie wil allemaal op de foto met Bjorn en Mieke? Ja, hier. Iedereen. En wie kent de liedjes van Bjorn en Mieke? Allemaal? Ja, welk liedje vind jij het leukste? 1000 sterren. Dan gaan we, begin maar. 3, 2, 1. duizend sterren bovenaan. Toch ben ik de ene van. Lach nog boven laatste stralen van geluk. Heb je ook nog een bepaalde voorbereiding voordat je gaat optreden? Nee. Ik doe geen gebedje of zo. Nee, helemaal niet. Nee. Geen rare dingen, dansjes, eerste linkersong. Een beetje omhoog trekken. Maar gewoon puur omdat die afzakken. Maar dat was het ook. Zelfde bekjes aan, met de neus vooraan. Hey, Mieke en Bjorn, wie heeft bij jullie eigenlijk zakelijk de broek aan in jullie zakelijke relatie? Wie mag de keuzes maken? Eigenlijk allebei niet. Nee, we hebben Ja, maar dat zeggen ze altijd, dat kom op. Zo, dat is echt waar. We hebben Rob Knubbe en Remco Kasper van Nummer 1, die regelen echt alles. Dus we hebben het een jaar geprobeerd en het was niet te doen. Dus, Oké, dus in dat jaar. ja, toen had ik het. Toen had ik, maar Oh, dat kunnen we niet zeggen. ja, wel, ik moest de planningen maken. En uiteindelijk kwamen we dus achter van dat ik dezelfde dag geboekt had als Mieke en een andere Ik wou boeking. zeggen, Dus ik ging heb ook door heel veel elkaar. foutjes toegemaakt. Dat was zo. De eerste 3 jaar hebben we eigenlijk over een kilo kaldenschottel gewoon leuk opgetreden. We vinden het leuk. En op een gegeven moment is er gewoon heel veel vraag naar. En dan komt 1000 sterren. En dat, die sloeg best aan. We schrokken er zelf van. Maar in één keer wist dan iedereen ons wel te vinden. En niet alleen via de telefoon, maar ook via het werk. Of ja, alle kanalen dat je denkt, hoe dan? Dus we proberen het dan in het begin gewoon dan zelf te doen met een tabelletje. Ja. En ja, op een gegeven moment lukt het gewoon niet. Wat is nou zo goed aan haar? Wat maakt haar de perfecte match met jou? Nou, we passen sowieso goed bij elkaar, maar ze kan vooral gewoon heel goed zingen. En ik hou heel erg van de eerlijke uitstraling. En het is gewoon, ja, ik weet niet, dat past gewoon. En dat, dus ja, en er zijn nog wel meer dingen. Er zijn ook heel veel dingen die niet zo goed zien. Nee, grapje, nee, maar dat is echt, het matcht, het past. En dat, dat is wel echt iets wat we koesteren. Ja, en de vraag natuurlijk ook, wat andersom, ja? Nee, ik, bij Bjorn voel ik me altijd super zeker op het podium. Want wat je soms niet ziet achter dat leugske schmink, dat ik het soms best wel spannend nog vind. Zeker het stukje presenteren. Ja, en die maakt gewoon, ja, eerlijk is eerlijk, hij maakt hele leuke grapjes.
daar is hij echt een kei in. En daar hebben we gewoon echt schik op het podium. En dat is misschien wel uniek. Niks is geacteerd of dat je denkt, nou we doen dat maar weer. Het is altijd wel vrij spontaan. En ja, dat maakt het gewoon heel erg leuk. Prinsen, prinsessen, kronen en veren. Kinderen zien nou wat ze straks willen weren. En een droom wordt daar ontstond. Ja, Bjorn en Mieke waren gisteren hij ook. Ja, klopt. Waren het bevallen? Het is fantastisch bevallen. De Godganse zaal stond echt helemaal op de kop, vanaf het eerste moment. En wat maken jullie zo speciaal, Bjorn en Mieke? Hey? Wat maken die speciaal? Ja, ze komen hier uit de buurt en ja, ze maken gewoon fantastische muziek. Het spreekt alle mensen aan, van jong tot oud. En ja, wat er ook heel goed opvalt is dat ze doen met het LVK mee. En iedereen kan de teksten meezingen. En ja, ze hebben gewoon hartstikke goede teksten, fantastische melodie. Ja, en dan giet de zaal plat. Hè. Ze zien er voor niks 4 keer de publieksprijs gewonnen met LVK. Hè. Dat zit er ook wel. Dan kunnen we dromen, dromen met de ogen op. Vieren leven mag het woord, vastelovend kenniswoord. Dan kunnen we dromen, dromen met de ogen op. Vieren leven mag het woord, vastelovend kenniswoord. Stilte gevangen, ver weggezet. Leven komt binnen, nooit meer naar bed. Nou is het echt mooi. Confetti als parels, regen op ons. Liefde in Zo. alles, de droom Het moet een beetje stil zijn. Hoe laat is het? 1:30? Ja, bijna. Ja, we zijn vrij op Titus vandaag, dus dat... Is dat op tijd? Is dat op tijd 1:30? Ja, dit is echt heel netjes voor ons. Ja, Vorige zeker. week was het een keer 2:30 en een keer 2:30. Maar er zien mensen die moeten nog naar Maastricht rijden. Dat is pas vervelend. Maar- Maar weer een Maastricht te komen, dat valt altijd wel altijd met. Ja, Dus dat scheelt. ik vond het een beetje leuk. Het was super gezellig. Ja, echt leuk. Ja. Ja, we hebben weer allerwets genoten. Hè. De vraag is eigenlijk of jullie het ook leuk vonden. Ik vond het fantastisch. Echt heel leuk om de carnaval ook aan Noord-Limburg met te maken. Echt spectaculair. Heel leuk. En Bels natuurlijk. Hè. Ja, dat, Internationaal. ja, het is- Leuk. Heb je nog wat je de kiekers wilt metgeven over de vastelavond? ja, vooral blijf genieten. Vier het Precies. samen. En Samen. mag gewoon plezier en geen onaardigheden. En brek de nacht. En vooral de nacht bereiken. Bezoekje brengen, wees het echt. Zijn ze leuk of toch een beetje vrij? Altijd van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in de week op.